De lotting van de PC is jong bekend maken in de Koornbeurs in Friendship en die hebben we nou voor jou op kaart zetten. En dan zien we dat het eerste klaspartour van Jan Brand Wiersma, zij nemen het op in het outsiderspartour van Rutmer van der Meer, Reense Pieter Hiemstra en Volkert van der Wij. Martijn Olijnsma en die, zij nemen het op in het partour van Marten van der Leest, Pieter Jan Plat en Peter de Boer. Jan Dirk de Groot neemt het op in het Pieter Bakker, Lennart Adema en Tjibbe Hansma. En het partour van Jelmer Hofstee, Jacob Sagemans en Michel van der Veen. Zij nemen het op in het absolute favoriete partour van Gert-Anne van der Bos. Dan het partour, eerste klaspartour van Arnold Zijlstra. En die, zij nemen het op in het eerste klaspartour van Jelte Pieter Dijkstra. En die, Hendrik Tolsma, haardklasses. Zij nemen het op in het partour van Dirk Ideshada, ek haardklasses. En dan het eerste klaspartour van Pieter van Althuis. En die, zij nemen het op in het eerste klaspartour van Pieter Vogels. En het partour van Siete Verweda, Gerrit Meijer en Dennis Wijnjeterp. Zij nemen het op in het outsiderspartour. En die haar zeer gunstig lotte het partour van Johan van der Meulen, Jacob Wassenaar en Marten Veenstra.